De eerste indruk is wel sick. Ik heb aan Apeldoorn. Sick hoor jongens, ik hou hiervan. Ja, de eerste indruk is wel heel positief hoor. Ik had altijd op de baan wel de droom om, om een eigen ploeg te beginnen. Of in ieder geval een commerciële ploeg, onafhankelijk van de bond. Dus een beetje zoals het idee in de jaren 90 in schaatsen is ontstaan. Dat idee om dat ook te implementeren op de baan. En toen vorig jaar, toen kwam ik via mijn manager in contact met Geert. En Geert kende ik al vanuit mijn tijd bij Cervelo Testteam. Ja, dus zijn we gaan samenwerken en uiteindelijk resulteerde dat in deze baanploeg. En dus daar ben ik hartstikke blij mee dat gelukt is. Ik heb bij verschillende wielerploegen gewerkt, altijd op marketing- en communicatieposities gezeten. En wat ik daar zag is dat we als sport enorm veel kansen laten liggen. Als je kijkt naar al die fans en al die fietsers die zo enthousiast worden van de wielersport. Die eigenlijk van geen enkele kant betrokken worden binnen de topsport. En dat is een kans die ik zag en die ik graag wilde gaan uitwerken. Als ik zie wat we nu hebben staan als basis, om verder op door te groeien. En we zijn er nog lang niet, dus er zit heel veel werk in om deze baanploeg om daar een continuïteitsplan neer te leggen. En ook om te gaan groeien, om meer partners aan te laten haken. I'm nervous. On one side we are beginners. Even if we have world class riders, but as a team we are still beginners. Ja, de training is goed verlopen denk ik en was alweer pittig om Roy te volgen. En wel goed om weer op wedstrijdsnelheid en met wedstrijdwielen en eigenlijk full gear zeg maar te starten. Het is natuurlijk wel weer leuk om met elkaar te trainen en met samen een doel te hebben en met z'n allen dat na te streven. Dus, het was gewoon weer een leuke training. En ik denk dat we allemaal heel erg gemotiveerd zijn om om goede prestaties neer te zetten in Polen en Manchester. Ik weet niet waar we staan internationaal. En er zijn veel sterke landen op teamsprint. Maar ik denk dat top 8 wel mogelijk is. Maar of we nou top 4 of top 8 of podium kunnen rijden, weet ik echt niet. Dus dat gaan we vrijdag zien. Heel goed weg. Ja. En toen moest ik inhouden om erachter te komen. En toen... Dat was even moeilijk. Alles. Ja. Dat was voor Matthijs had het toen ook heel moeilijk. Ja? Ja. Toen was het even... Dat was kut. Ja. Dus ja. Nou, ik vind het wel mooi dat het gewoon goed groeit. En dat je heel veel leden hebt ook die enthousiast zijn en ook iets willen doen, weet je wel. Dat vind ik wel cool. Dus jij hebt het volgens mij ook eerst lid geworden en toen kwam je een soort van er echt bij. Ja. En dat is gewoon cool. De samenwerking tussen renners en staf onderling. Ja, je werkt gewoon ontzettend relaxed met elkaar samen. En iedereen heeft zijn eigen taak. Ik heb mijn taak in de zin van het fysiek bijhouden. En zij hebben hun taak in de zin van, zij moeten op die fiets zitten. En dat maakt dat wij gewoon één groot team zijn, dat we echt bij elkaar passen. Ja, het is wel een niveautje waar je nu staat. Dus het moet wel gewoon allemaal goed zijn. Dus gewoon alert blijven en alles eerder 3 keer checken dan 2 keer, dan moet alles goed gaan. Representing Beat Cycling Team from Netherlands. Congratulations.
heel erg goede benen gehad vandaag en ik denk dat ik een stap heb gezet en om dit te doen op de eerste wereldbeker met niet. Dat is mooi. Blij, heel blij. Matthias Buchli. Ja, dat gaat heel erg goed. We hebben natuurlijk vorige week een hele goede World Cup in Polen gehad. Dus we waren heel tevreden over de teamsprint daar. Met ook wat verbeterpunten die we zagen voor iedereen persoonlijk. Verder is het mooi dat we hier de kilometer op het programma staan. Dat is voor Theo een belangrijk onderdeel, voor ook richting het WK. En mooie test om daar ook te kijken wat hij daar nu op kan en goed voor te bereiden. Op iedereen is nou zo op elkaar ingespeeld dat het zo prettig is. En je krijgt dus ook meer vertrouwen van je prestaties, wat we doen in Polen en in Manchester en met het NK. En dat is gewoon fijn, weet je. De wind zit nou vol in de zeilen met alle wedstrijden die we gereden hebben. De staf, weet je wel, van Biet, het is altijd positief. En dat is toch wel iets, een uniek iets, vind ik ook. En het werkt gewoon hartstikke prettig, weet je. But maybe it's good to make a small or a quick clap for everybody. Like, hey, how did it feel for you guys and how was it? And how did we feel about it? And just to make a feedback round. Yeah, important to know is that for all of us this is new. So for us as riders this is totally new, but also for the staff. I think everybody also see in Manchester, especially, that we were looking professional, but also with minimum costs, I think. Yep. And this is the starting point. And of course, I think in the end you need to expand a little bit with people and knowledge and everything. No, I'm quite happy with the team we found together. We were on one side maybe lucky or for what reason ever, we found really the right group, and if we go on with this group we can reach a lot. Het was een geweldig succes. We hebben met de ploeg ook over gehad. Het was eigenlijk gewoon de perfecte score. Dit is toch een laatste wedstrijd richting het WK. En voor die mannen ook nog echt een moment, gewoon een goede internationale competitie. En om scherper te worden richting het WK. En als je dan zo'n toernooi kan rijden, geeft dat natuurlijk heel veel vertrouwen. En goede positieve energie richting om die voorbereidingen op het WK dus te starten. Ik denk dat de sfeer heel erg goed is en dat we gewoon leuke karakters bij elkaar hebben. En dat we gewoon allemaal een doel voor ogen hebben om goed te presteren. En uiteindelijk ook in eerste instantie op het WK goed te presteren. Maar uiteindelijk ook gewoon in Tokio wat willen laten zien. Nou, deze winter is gewoon een goed begin geweest. En we hopen dat we elke winter, elk seizoen een stapje kunnen zetten. Zodat we uiteindelijk een keer die Britten kunnen verslaan op te spelen. Zijn ze er klaar voor? Ja, absoluut.